Snitswieke is pas begonnen als de Blauwhuister dakkapel speelt. Maar het is de laatste keer voor het dweilorkest op de Snitswieke, want in november houden ze ermee op. Bij de opening achter het stadhuis met tal van pommeranten wordt de skipper bekendmaken die het vanwege zijn inzet voor de zielerij beneemt wordt in de wadder van de Snekerpan. In de ziel wordt het equivalent van een koninklijke onderskiering. Hoe is het? Ja, fantastisch. Ja, het wil al even een beetje zijn. Hè. Het is de grootste waardering die wij als vrijwilligers krijgen bij de Zeilvereniging. En ja, ik ben al verschrikkelijk blij dat mij die eer te beurt valt. En ja, machtig gewoon. Met zo'n 160 deelnemers toch er dit hier minder zielers mooi als orenjaren. Misschien dat de mensen toch gezien het slechte weer van de vorige sneekweek en het slechte weer van het voorseizoen toch kozen hebben voor last minutes. Dus zegt van ja, dan die sneekweek maar even niet. Maar gezien het tijdsgewricht ben wij heel tevreden. We zien bij andere zeilevenementen hoe daar de inschrijvingen en de deelnames binnen, dan doen wij het heel goed. Dus we zijn uitermate content. De Olympische Spelen zitten de Snitswieke net in het paard, want in het Friesland-Holland House op het starteiland staan 6 grote schermen om de Spelen te volgen. Dus het is een prachtige combi en dan hopen we ook nog dat onze lid, Pieter-Jan Posma, morgen nog een medaille wint. Zodat we die misschien, ik weet niet hoe snel hij naar Snee komen kan, maar dat we die misschien ook nog even een zonnetje zetten kunnen er op het eiland. Dus het zou toch nog specialer worden kan dan een andere keer. Leuke, sterke zeilers. En met de traditionele vlootschouw waar de opening juist afsluiten.